leest voor uit het boek Vloeren het Fluwijn, schrijft Ernst Klaas. Hij is een Belgisch schrijver, naar mijn weten. Uitgegeven in 1951. Vloeren het Fluwijn. Sven Doring de boer sprak tot zijn zoon en hij sprak hier op de rand van de weide tegen de houtkant, bouwt ge de meid op met het dure muras hooi. Wij gebruiken dat het volgend jaar als strooisel in de stal. De zonen van Sven Doring de boer bouwden de meid met het slechte hooi tegen de houtkant. In de donkerste diepte onder de hooimeid heeft Wele, de moeder van Vloeren, haar nest gebouwd. De hooimeid ligt in het jachtgebied van Wele dat zich uitstrekt langs de baan van Zichem naar Avenbode, ten noord- en oostkant begrensd door de beek die buigend door de beenden sliert en naar het zuiden toe, achter het akkerland door de steenweg op Opslaar. Het akkerland ligt hoger dan de beenden en tussen de twee staat de brede houtkant van Braam en Sleedoren, van varens, rem, geitenblad en wilde hop, waarvan de vezelige ranken en warrige stengels als deze door elkaar strengelen en er een ondoordringbare muur tussen veld en weide van maken. De hooimeid staat in de weide tegen de houtkant. Wele kent dit stuk van de wereld van end tot end, met zijn rijkdom aan voedsel, met zijn vijanden en gevaren, met schuilhoeken en geheimen. Tot aan zijn verste uitkanten heeft Wele het zomer en winter doorlopen en afgedraafd. Eerst achter haar moeder, en toen deze op een schone dag uit haar leven verdween, alleen, gedreven door de honger of vluchtend voor het mensdier. Of wanneer in de prikkelende nawinterse dagen haar tochtig bloed in onweerstaanbare paringsnood haar rusteloos opjoeg, speurend naar het Reeuwse mannetje. Tussen het groezelend heestergewas van de houtkant, in het hoge gras van de weide, op het open veld, overal heeft Wele gezocht naar voedsel, gevochten voor haar leven, is weggedoken voor het gevaar. Het grote jachtgebied is niet van Wele alleen. Nog anderen van haar ras hebben er hun zaten en erf. Daar woont er een onder de elfenstruik, vlakbij de beek. Een ander in de holle spronk, te midden van de houtkant. Maar ze laten elkaar met rust. Ze vermijden op hun nachtelijke tochten ervan die sporen. En waar ze geruisloos langs elkaar heen sluiten, vergenoegen ze zich met een nijdig, zittend geblaas. De winter ging en de aarzelende maartse dagen zijn in aantocht. En hoe scherp de oostenwind over het hoge veld nog scheert, is de sneeuw toch weg, wordt de grond weer wak en de planten en de dieren dragen de kiemen van nieuwe levenskrachten. Het kleine knaagvolk vraagt zich vannacht uit zijn holen en pijpen. Vinken en mezen schieten overdag wild en bruist door het nog dorre heesterhout. En nu is er meteen meer voedsel overal, zodat de pijn van de honger der lange wintermaanden niet meer in de ingewanden groeit. Wele luistert in de nacht scherper naar de kleine geluiden in de houtkant en op het veld. Ze staat nu en dan plots stil, steekt haar fijne kopje even omhoog, snuift de lucht in en draaft verder. Haar lijf is mager en licht, en ze hoort en verstaat wat de lauweren vinden door de kale struiken neuzen. Wat twee vogeltjes op een tak aan het kirrelen zijn, wat de kleine diertjes zo dol en dwaas door de jonge oren doet schieten. Wele weet dat het grote oude maanlicht weer boven haar jacht zal staan. Ze kijkt ernaar met angst en het licht blinkt in haar zwarte pareloogjes. Het jaagt de rillingen door haar huid. Ze ziet schrappen de dat vinger op het veld voorbij trekken met zijn wijfje, niet ver van de uitgeholde wilgenstam, waaronder hij de winter lang geslapen heeft. En Wele wordt gewaar dat de tijd teruggekomen is dat hij niet meer verlangt alleen te jagen, dat een nijpende dwang haar zoeken doet naar het spoor van het mannetje, en ze uit een klagend bronstig gebied.
Ze zet haar klein scherpe nageltjes in de schors van een jonge elf, kromt de rug alsof ze zich gereed maakt voor een sprong en volgt dan opeens verder door het bos, eesterhout. Plots staat ze heel stil, steekt haar kopje boven de rand van de voor en zuigt de lucht in. Ze riep het mannetje dat alleen in deze dagen de scherpe lucht verspreidt, die het wijfje moet lokken en zijn spoor verraden. Hele sluit ligt erbij, diep in de voor, geruisloos, en al haar zenuwen rillen. Want zij ontdekt niet alleen de lucht van het mannetje, zij hoort dat er twee mannetjes zijn die vechten om het wijfje. Hele schuift nu pootje vooruit, en van achter een bermspruik ziet ze. Krasachtig vouwend en blazend, met glinsterende ogen en witblote tanden, vliegen de twee fluwijnen telkens op elkaar aan, met snappende beet en bliksemsnel krauwen van de wrede nageltjes. Ze staan soms een ogenblik rechtop tegenover elkaar, de dikke staart stijf gestrekt, krommend en grauwend en rukken dan tot hun hevig lijfje tot een nieuwe aanloop. In het blauwe maanlicht wippen hun kleine schaduwen mee bij iedere sprong. En als ze zich aan elkaar in wilde drift vastbijten, rollen ze als een zwart vliegentje over de grond. En klinkt er een schrimmend fijn gejank. Verder is alles stil daar in het rond. Er kleppert alleen een dor blaadje in de houtkant als de wind erover vaart. Maar dat geluid kennen ze. Het hoort bij de nacht. Enkel de maan en de roerloze struiken om de kampplaats heen zien deze oorstrijd om het bezit van het wijfje. En verdoken tussen het dorre gras, onder het lage fluweel van de houtkant en in de voren en holletjes van het veld, luisteren angstig de kleine diertjes die dichterbij zijn gekropen, onweerstaanbaar aangetrokken door het gevecht. De wilde ogen van Wele volgen iedere beet en greep van hun twee mannetjes. Haar staart ligt rechtuit gespannen en slechts nu en dan beweegt eventjes de punt van die staart. En opeens is Wele bewust van een andere aanwezigheid. Haar kop gaat lichtjes omhoog. Eén ogenblik vergeet zij de vechtende mannetjes. Haar heet vlammende ogen zoeken snel, en daar ziet ze vlak tegenover haar, aan de overkant van de kampplaats, het andere wijfje. Het ligt ineens gekromd tussen de dode blaren. Het steekt eventjes de kop omhoog en het ziet ook Wele. Wele kent die andere, die van de Elfenstraat tegen de beek, jong, van het eerste jaar, en het is om haar dat de mannetjes vechten. Dan schuift Wele naar de wei, tot haar kop vooruit steekt, onder de bremspruik. Zo doet ook het andere wijfje en ze blazen elkaar toe, met een grommend geluid. Ineens is de strijd uit. Een van de mannetjes heeft Wele gezien en geroken en springt op haar toe. Het tweede mannetje rent weg met het andere wijfje. En Wele loopt en jaagt met het mannetje door de voren en de struiken, door de weiden en de houtkanten van haar jachtgebied. Onder de hooimeid vlak tegen de houtkant heeft Wele toen haar nest gebouwd. Zij kent de plaats. Zij heeft haar gejaagd op de veldmuizen van Peter de Meiterstraat en in de wintermaanden heeft ze daar gehuild in de dag. Het hooi rust op een bed van lennen met vrucht. En zo blijft het er droog en luchtig met gangetjes en holletjes naar alle zijden. Boven de dunste twijgjes van het lennenhout krabbelt de Wele het hooi open tot het werd een zachte, warme volk. Met slechts de kleine opening langs waar zij er binnen uitkruipt. Deze onderzoekt alles. Geen takje van het droog, sprokkig stennenhout dat wat hard aanvoelt of haar snijdende vuist knagen het weg. Geen holletje of pijpje dat zij niet doorsnuffelt, van end tot end, of er geen vreemde vijand zijn gangen heeft. En zij weet dat de lucht die zij daar laat het sterkste afweermiddel is voor ratten, ezels en egels en voor de valse adders. Als het nest klaar is, gaat Wele weer op jacht. Maar ze loopt niet meer de verre tochten over de beenden en het land. Ze wordt onrustig, blijft in de houtkant en rond de hooimeid. Spiet de gangen na van de veldmuizen en de schieloze vlucht van de vogels. Ze keert overdag en 's nachts voortdurend terug naar het nest. Het mannetje loopt haar niet meer overal na. Het gaat weer zijn eigen drukke wezen. Maar verschijnt toch nu en dan opnieuw plots aan haar zij. Tussen het jonge koren of bij de rand van de hooimeid, het wipt de vinnige kop omhoog,
kijkt Wele aan en knort, maar Wele heeft geen zin of geen tijd meer voor praat bij mij. Ze laat het mannetje meelopen achter haar aan en keert de kop niet om als hij zijn reusgepieper laat horen. Wele wordt nu gedreven door andere bezorgdheden en zij grauwt soms kwaad als het mannetje haar te komt. De dagen bellen van licht en kalmer vergaande nachten. Alle dieren zijn nu gistig en gejaagd. Gehoord ze ten eendere kant in het wisselend goud en in de droog kreuzelende blaren. Ze roept ze woestak aan me na en Wele luistert. De weken lippen schuiven verlangend over de witte tanden. De nacht en het licht in de nacht. Als de maan achter de Canada-bomen oprijdt, als het troebele licht over de velden en de weiden beeft, staakt Wele op haar loop. Duikt een poosje dichter tegen de aarde, balt haar lijfje vast ineens op een dun zwart vlekje op de zwarte grond en wacht. Dat is altijd het onzekere en onrustige in de nacht. Het licht. Het komt of het komt niet. Het hoort of het hoort niet bij de nacht. Maar het blijft onvast en vol twijfel, waarvan al de dieren de weerslag ondergaan in hun bange bloed. Wele kan de maan niet zien, maar zij ziet de ding om haar in de schemerklaarte. En als ze daar klein in ingewrongen ligt, is het of ergens boven haar het gevaar zweeft als een grijpende klauw. Daar is in Wele iets of een vage herinnering nagebleven van een nacht als deze, toen ze over de beek zwom en het eendennest vond. Terwijl ze met het schreeuwende eendenkuiken tegen de oever opkroop, kwam het bruiselende vleugelvlak het eendenmoordje op haar aangevormd, zonder dat Wele wist van waar de schaduw van de brede fluitersgolf over haar heen en de slag van de harde snavel op haar kop deed haar de prooi even neerleggen om zich te weer te stellen. Dat is haar bijgebleven van deze klare nachten, de schaduw, de slag, het gevaar. In hagen en kanten is het jonge groen nu uitgebot. Op de weiden groeit het gras en het koren wordt hoger op het veld. De nachten zijn veilig en vol wilde. Overdag verlaat Wele haar nest niet meer, want de grote monsters zijn teruggekomen. Ze staan in de weiden met de kop naar de grond en eten het gras. Of ze bewegen over de velden met ploffende stap en zwaar gesnuit. En achter deze verschijnt zelfs het mens hier. Soms is hij ook de hond, gevaarlijkste vijand van Wele. Hij holt hot en dwaas achter de opvliegende vogel, achter de jonge kalveren, over het veld, en hij blaft. Wele vanuit een holletje onder de hoornheid loert hem angstig na als hij in de nabijheid komt. De stieren rekken zich in haar zwellend lijf, de trillende lippen schuiven over de dunne tandjes. En als de hond haar spoor komt ruiken en vervaarlijk snuit, zit ze klaar met gekromde rug en hete nagels. De hele week gaan waar de monsters het kajakgebied verschijnen. Ze komen van over de hoge steenweg, uit het grote huis van het mensdier waar ze allen samen wonen. Slechts enkele keren in de wintermaanden, als de honger te scherp in haar ingewanden week, heeft ze zich daar gewaagd en al waren er nog andere van haar ras die op de zolder en in de schuur rondlopen, die zelfs bestendig hun jachtgebied hadden. Is het telkens teruggekeerd naar het open land en de houtkant. Want Wele is geen huisvuur, ze hoort bij de woeste wind en het vrije veld, en ze is vreesachtig en voorzichtig van aard. De mijn vaart over het land. En als nu haar tijd gekomen is, liggen er in het ronde nest van Wele, diep onder het donkere hooimeid, vijf jongen. Donzig warm liggen ze tegen Wele zachte buik aangedrukt. De zinnige, roeselende snuitjes gekund naar de sterke lafenis van haar van welis trillend lijf. Met korte, klagende kriepgeluidjes. Ze liggen in een hartwollig klompje vast tegen elkaar gekruld en slapen. Het is prachtig te genieten. Wele roert niet. Ze blijft zich in het warm genot van haar moederschap over het nest. Duwt met de kop en met de voorpoot een van de jongen, dat er ver van haar weg krabbelt, tegen zich, terug tegen zich aan, likt een ander over de zij getaald en is al zo waakzaam voor alle gevaar dat zijn
Geen takje van het brossig lenhout kan vergaan. Geen pijltje van het droge hooi mag roeren. Of welen hoort het. Haar kopje richt zich snel omhoog. De spieren spannen zich en de witte tandjes komen bloot. Ze weet dat het de kever is die zijn weg zoekt in het goud naast haar kop. En dat boven haar in het hooi de mannen luidt. Er wordt gewaar dat buiten de hooiheid de dag in de nacht vergaat. En met het licht en het donker geluiden en gevaren komen en gaan. Zacht en zoet ineengekuwd liggen de vijf blinde vuwijntjes tegen haar koesterende lijf. En enige bij dat zelf het zijn kopje boven het kopje opduwt, dat het beste en warmste plaatsje zoekt. Dat de andere wegbroedt met het spitse snuitje en de teerschrappe pootjes, om zich aan te dringen tegen het voedend moederlijf. Dat is vloeren, het manste. Als hij geen bevrediging meer vindt voor zijn schuldig bekje, piepert hij hard en dwingend en drukt zijn rusteloos kopje tegen Welis kop als een verklaring te vragen. En Welis speelt hem over het fluwelig straaltje, tot hij weer kalmer tegen haar ligt. Er is er één dat Floren in alles tracht na te doen, dat achter hen aankrabbelt dag was in beweging. En als de slaper ligt in het kopje vast tegen elkaar. Dat is Kriet, het wijfje. 2 dagen en 2 nachten ligt Welen op haar nest, roerloos, aan knaagde honger te staan. De kracht die ze vergaard had, is uit haar lijf gedogen en ze voelde aan de pijnlijke harde trek van de lustende bekjes, dat ze geen voedsel meer heeft. Welen staat recht, bang, aarzelend verstijfd van het lichaam. Het dunne getiep van de beangstigde jongen doet haar rillen. Ze aait met haar snuit kozend over de weken lijfjes. 1 voor 1, als wilde ze hen doen voelen dat ze nog daar is, dat ze dadelijk terugkomt. Ze steekt de kop door het holletje van het nest, sluit door het gaatje tot aan de rand van de hooimuis. Wijfelt, hoort nog altijd het bange grienen van de jongen, die voelen dat er iets veranderd is die haar zoekt. Ze komt terug, snuffelt weer over het donzig hoopje en is weg. Ze vindt haar voedsel in houtkamp. De zoon van het veld, snel uitgehongerd. Welen is ditmaal niet zo kieskeurig. Ze versmaat het mol niet, nog zelfs maar, zelfs niet de verschrikte buit op de grond van de gracht. Elke nacht jaagt Welen nu weer in de omgeving van de hooilijn, nooit ver weg, en telkens schiet ze weer angstig vlug naar het nest. Welen weet dat er nu grote gevaren dreigen, al door gevaren. Ook in de diepere donkerte van het schuilplaatsje. Ze weet dat schorren de geluidige waterrand in de omtrek rondsluit, dat ze haar nest echt gebouwd heeft, laag in de houtkant, tegen het krachtwater. Verleden zomer heeft Welen het ganse broeksel van schorren vernietigd. En schorren is al die tijd in de omgeving gebleven en wimpelt water. Welen weet dat. Ze heeft nog geen tijd gehad om dat nieuwe nest van schorren op te zoeken om het schorren zelf af te rekenen. Moet eerst weer op kracht te komen. Maar ze draagt aldoor de vrees in zich voor de verraderlijke schorren. Ze heeft haar gangen geroken, heeft haar horen vluchten, rond en zelfs onder de hooimens. En bij ieder klein geluidje in het gras of in het hooi, schiet Welen in razende angst naar haar blinde jongen. Op een nacht komt Welen terug van haar hongertocht. Als ze door haar gangetje onder de hooimeid binnenkruipt, hoort ze dat er onraad is. Ze vindt het net ruwheid ingerukt. 2 van haar jongens zijn er nog ingekropen en steken zielig tussen de harde dennenpakjes. 2 liggen er dood in het nest en het 5e is verdwenen. Welen laat een klagend geblaas horen. Ze helpt de 2 verstukkelden van onder het hout weer terug in het nest. Likt en likt daarna over de 2 dode lijfjes. Wendelt ze om en om een golf diep in haar keel, een wreed, vijandig geluid. En als Welen vaststelt dat er geen leven meer is in de 2 jongens, duwt zij ze ver weg onder het dennenhout. Dat heeft Schorre de waterrat gedaan. En zodra Welen de 2 overblijvenden heeft gerustgesteld en gevoed, ziet ze weg van onder de hooimeid, zoekt en